hij de aanroende dagen filmen. En ik heb die best wel een paar keer emotioneel jongen. Oh ja, absoluut. Hoe kan dat? Dat is... hij is trainen, jongen. Ja. Dat weer een trainen van, dat nemen ze pity. Pity, dat is rapture in het Engels. Dat is een teken, een vlaag van intense blijdschap. Dat die heel goed voelt van binnenuit in het jij. Dit is mijn vriend Hils Hiddema. Als boeddhistisch moens is hij op weg naar Nirvana. Hils wennet in een Arya-tempel in Thailand en volgt er zijn leraar Lungpo Pichai. En hij had er alles voor om verlochting te vinden in de leer van Boeddha. Op eigen mannenboord is het heel dreig. Dus het wichtigste is om je zo dicht mogelijk bij je te bevinden die het zelfs al is. Die het bereikt had, het resultaat. En die weet ik, en dus moeten we om bij je huid te wezen. Dus leraar. En wat weer de consequentie daarvan? Dat is dat ik het gezin verlitten heb. Dat is de consequentie, ja. Ik ken Hils van het FIEC, oftewel Friesk Internationaal Contact. Een club Frieske jongeren die in december Europese uitwisselingen docht met jongeren uit orenminderheidstalige gebieden, like als Friesland. Intussen hebben we allebei een gezin en binnen we de 30 voorbij. Doet ik op Instagram een foto van Hils aan waarop hij vol bewondering naar zijn boeddhistische leraar zocht, die me dat bot denken om mijn eigen broer, die het, toen ik met Hils ergens in Europa te volle bier aan het drinken wie, als broeder een Norbertijns kleester ingie. Een tijd later woon mijn broer de wraad weer in en verliert hij het kleester. Maar hoe zit het met Hils? Waarom maakt hij deze keuze en hoe serieus is hij in het bereiken van zijn doel? Nou, hier ren ik dan in Bangkok. Ik ben van de morgen correct landen. Dus ik moet eerst een beetje bijkomen van de jetlag. Dus is saai zoeren letter als in Friesland. Dus we rennen even door de stad heen. En dan morgen op naar Hils en zien als we de vinger krijgen en achter zijn boeddhistische verhaal. Het Arya-centrum valt net onder het traditionele boeddhistische systeem van Thailand. En ik kreeg echt net samen toestemming om te filmen, want zoals Hils zei, we binnen net op ziek naar bekendheid. Dus voordat ik een camera onraadje mocht, moest ik eerst 3 dagen alles doen wat Hils elke dag doet. Wij binnen het jij. Wij binnen geest. Net het lief, net het lichaam. Maar wij binnen het jij, geest, de oorspronkelijke geest. Alles boeten het jij doet er net aan. Het doet net ter zake, is net, had niet een weerde, is net echt. Dus waarom zouden we dat nog willen? Waarom zouden we dat nog verlangen? Dan houdt eigenlijk voort het verlangen op, voort het lijden op en dan is het er al. Wij nemen dat de ultieme weerheid, de kern, het. Dat is nirvana.
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย We worden hier weer opnieuw wennen en weer en weer. En dat nemen we een kringloop van wederbed of een kringloop van reïncarnatie. Boven dat is het karma wat er verzorgt, dat we binnen worden in een bepaalde dimensie. En dat gaat maar terug en maar terug en maar terug en dan komen we nooit weer uit. En dat is dus een enorm eindeloos lijden, zowat. Wat we zelf dus net eens van bewust binnen. De Boeddha, ja, die houdt de oplossing ervan. En dat is de uitdaging van het lijden in uw tjai, in uw geest. Ik werk je nou aan het juiste inzicht. Dus het is net simpel. Nee, het is net simpel. Het is per persoon verschillend. Gewoon die had het heel gauw terug en oren die door de langer horen. Atta Pawan Tum Hakan Parijachami ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ Wat mij in Thailand bracht, is het boeddhisme. Ik ben een denker. Ik zit altijd in het verliezen in gedachten en in de toekomst. Ik ben eigenlijk nooit in het heden. Ik ben nooit rustig van binnen. En toen dacht ik, welke religies hadden hun landen maar het, waarom komen in het heden? Dus maar het hier en nou.เป็นผู้ควรรับทักษิณทานอัญชลีการณิโยเป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสันติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าIk ben een levensonderzoeker. Ik ga een heel veel dingen uitproberen in het leven. Waarvan ik dacht van, überhaupt is dat de motivatie dat je alles doet, is uiteindelijk dat je denkt dat het mooi is, leuk is, geluk oplevert. Dus ik heb alles al min of meer bezocht. Maar alles is vluchtig. En dat weet dus ik al je net. En alles wie lijden, wie stress, wie zorgen. Met name een boek, Farang. Dat betekent een boeteloze monnik. Een blanke monnik in Thailand. En dat had ik gelezen. En toen ik dat lees, dan dacht ik van nee, dat wil ik wel. Dat zou ik wel zitten, zo'n leven. Ik ben er ook 2 keer geweest. En ik weet net, het eerste moment dat ik er wie ik wel een beetje jaloers op ben, dacht ik, wauw, dit is wel een supermooie locatie. En ja, ik heb het idee dat je daar verder nog weinig zorgen en stress hebt. Dus dat, nou, daar ben ik wel wat jaloers op. En dat wordt steeds flexibeler. Als je dit 1 keer Van Zimmer, vorig jaar. Van wat maakt
Toen hebben we hem in de tempel gebracht. Daar had hij ons heel uitgebreid over verteld en informeerd. En daar is hij al heel lang mee bezig, dat wisten wij ik. En hij wist ook iets van, nou ja, als ik de dwang in, zou ik het ik wel fijn vinden als je hem nog een keer loskomen. En ik dacht, ja, daar wil ik wel bij wezen. Denk je dat hij verwachting bereiken kan? Ja, dat weet ik net. Ik weet net ja, of ik daar in loop op die manier zoals hij erin loopt. Dus dat weet ik sowieso net. Maar hij zei het wel dat hij echt veroordeling gaat. En dat we ouwachtje matten, maar dat gebeuren gaat. Dus daar ben ik heel benieuwd. Nou, ik ken heel zo mijn hele leven op een bepaalde manier. En ik ben wel heel benieuwd wat het bij hem veroordeelt. Ik denk misschien wel dat hij het broeken kan. Ja, hij had, naar mijn idee, altijd wel een vrij onrustige geest. Hoor. Dat begint met het moordje of het inkomen van een leraar, een echte vriend. Mijn leraar die volgt de Boeddha in zijn voetsporen. Ik 6 jaar lang had er in een bos zitten van Thailand. En had er rondzwerft en had er daar reflecteren kunnen over de leer van de Boeddha. Zodat er ik dat hetzelfde inzicht komt als de Boeddha. En ik hetzelfde geluk bereikt. En ik wil dat ik. Ik voel dat ik voel dat ik op waai ben en taal, omdat ik ervaringen heb die bewijzen, ik nevens de leer van de Boeddha, dat ik op een pad ben.ขอเจริญพรลูกๆที่รักทุกคนขอให้ทำใจให้สบายนั่งตามสบายแล้วก็พวกเราทั้งหลายมาเพื่ออะไรแล้วคำว่าสุขที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั้นHij had ik het vertrouwen in u dat het in u zit, of zo doet er net om gewoon wezen, maar juist. Want dan kende ik steeds van, ik wil ook het bos in. Van, ik ga wel bereiken wat ik ga wel. In die zin had hij er zelf persoonlijk, van zijn eigen verlichting, niks aan. Dus het is puur het waarom ja eigenlijk, om hetzelfde te bereiken. En dat is ik wat de Boeddha deed. De Boeddha wil dat ook. Dat is dat je een soort van ongelimiteerde meeleden hebben en leefde hebben. En oren ik dat wensen wil. En ik zorg je zullen en alles op alles zetten zullen om oren dat ik bereiken te leren.จะตายเร็วตายช้าด้วยเกิดอุบัติเหตุก็ตามแต่ล้วนแต่จากอกุศลธรรมของใจอวิชชาถ้าเรายังไม่มีวิชายังเป็นใจอวิชชาอยู่เราหนีกรรมไม่พ้น
การนั้นไล่หลังมาตลอดและการยังมีวิชาอยู่เป็นช่องเป็นเชื้อดึงดูดให้กระแสกลับเข้ามานอกจากมีวิชาและสามารถมีใจรักนิพพานจริงDit is Hiels zijn boek. Dit is Hiels als Lietse papa. Wat voor baby wie het? Ik kan er ook bij. Hij slipte tussen de midden dan gewoon naar bed. Hij zei ook al iets bij, maar dan... meestal krijgt hij er eerst niet heel hoor. En dan dacht ik, jongen, hier nou eens een keer sliepen. Maar dan is het nodig. Maar hij weer altijd onwijzig. Soort wekker. Het is echt een druk mansje. Hoe is je in contact op het moment? Nou, die is minimaal. Dus, en dat hij natuurlijk komt dat ik praktisch jongen totdat hij in de tempel zit. En zo nou en dan zijn telefoon zo aan had, dan kun je dan een paar dagen even contact met elkaar hebben. Maar je herinnert dan wel de kans dat de verbinding weer heel min is. Dus ja, daar ben ik eigenlijk wel wat aan gewend. Dan ben ik eens naar een taal. Dat zou kunnen, ja. Ja. Dat zou kunnen. Dat zou kunnen, ja. Ja, maar daar heb ik net zo volle behoefte aan. Nee. Nu ben wij correct scheiden. Ze zijn bezig met haar huid op vakantie geweest. Dat was net een makkelijke periode. Hiels zit vanaf verleden september in de tempel. Ik snap dat hij dat ding had en dat het bij hem past. Maar toch dat Hiels hem nou helemaal weer omloopt uit het leven van zijn zoon vooral, krijgt hij die invloed echt net meer, dat jonkje net. Dus dat schijnt Hiels dan uiteindelijk minder belangrijk te vinden als zijn eigen ziekte. En ligt het eraan nou een soort op Hiels? Ik vermoed van wel. Ja, ik vermoed van wel. Heel eigenzinnig jonkje. Ja, eigenzinnig. Net dom. Snapt het ding samen. Maar zet zich naar zijn hoorn. Wat Erik wel merken vleent in, doet hij er weer. Ja, zien wel een beetje wet. Ja. En ik heb het idee dat hij het dan net zo goed altijd zien opkomen. Dus Hiels in dit geval. Ik wil hetzelfde bereiken als mijn leraar. En als de Boeddha. En dat is heel lastig in een huiselijke situatie. Want dat je bij elkaar bent en dan kun je je lastig concentreren. Je hebt net een soort tijd om naar te denken. En je bent constant bij elkaar. Of een heel soort bij elkaar, toch wel. En in die zin kan ik Aran dan net echt helpen. Wat ik wel eens zo. En mijn vrouw ook net. Want ik wil het eerst hetzelfde bereiken. En het bij elkaar wezen.
is sowieso eigenlijk al geen ultiem geluk. Want uiteindelijk, ja, hoe meer dat je van elkaar houdt en hoe groter het de baan is, hoe sterker. En hoe gekker dat je op elkaar binnen. En dat kan ik groeien. Hè? Een baan kan iets sterker groeien en nog sterker. Maar het verlies komt hoe dan ook. En is heel groot dan. En op het moment dat ik mijn baan dan verlies en mijn vrouw... ja, dan zoek ik daar ook christelijk onder de leien van hebben, geestelijk. Dus wist hij zelf los van wezen was van het leien, Ja. dat dorst eraan wel on. Want elk band op zijn leeftijd, zo'n hier, Ja. had gewoon natuurlijk het liefst zien hij thuis. Dus een jonkje van zo'n zal dit nooit begrijpen. Nee. Nee. Die viel hem in de steek litten. Is ik zo. Als hij dat zo zit, dan is dat ik zo. Ja, waarschijnlijk zit hij dat ik zo. Dat kist hem natuurlijk vragen wat hij vindt. En hoeveel dat er daar antwoordje kan. Maar hij ondergeeft dat wel zo, dat zijn kameraadje, zijn huid voort is. Ja. Puntเติมแต่มันยังไม่หมดครับยังไม่หมดเราเติมก่อนเราเติมก่อนใช่ Veel sto leefde voor die leraar? Ja, liefde, respect, eerbied, ontzag. Ja, al die factoren. En dat groeit. Dat wordt iets sterker. Hoe meer het je begrijpen van de leer en het inzicht krijgen in die leer en naar de verlichting gaan, er dichterbij komen, dan zul je ik niet meer de vertjeesten van de leraar. Want je zult gewoon wat voor weer dat die hebben voor die eigen tijd, voor die eigen bevrijding. Een tolk. และจิตจะสงบหรือจิตจะดิ้น Din. จิตดิ้นร่างกายลอยไปไงชุดโรคดิ้นรนแล้วก็แก่เร็วตายเร็วไหม ใช่ อย่างนี้ทุเรศไหม ทุเรศ ทุเรศของความคิดโง่ๆตัวเองไหม ใช่ หรือยังไม่ทุกข์ เรศ ยังไม่ทุกข์อย่างเนี้ยต้องให้ทันเลยถ้าไปทันไม่ได้อย่างนี้ต้องให้ทันเราอยากเป็นจิตใจเช่น Wat is echt? En wat is net echt? En wij zitten het lokken. Wij zitten lokken wezen in. Het zijn wel vragen die ik wel nieuwsgierig vond. Vooral het gegeven dat wij net binnen, wat wij altijd dachten dat we binnen. Dus dat wij een geest binnen, of een tjai. De tjai is eigenlijk een hele oren verhaal. Alleen wij zitten vast in een verhaal die net echt is. En we denken dat die echt is. Dus een beetje het Matrix-verhaal. En of we erachter komen hoe het zit of net. Als we dat net wel is best. Als we het wel willen, dan kunnen we dat onderzoekje en zien dat het klopt. Wat de Boeddha zei, of wat dus leraar zei. Die het eigenlijk net anders doet, is wat de Boeddha deed.
Hiels, we zijn nu in Saraburi en we reizen nu van Saraburi naar Korat. En dat is dit een van de oren tempels die hem hij in Thailand, toch? Ja, Hast je er zin in? zin in, ja. Op zich wel, ja. Hoeveel busjes rieden er? Oh, ik heb ze nooit uitgeteld, dus ik zou het net precies weten. Ik denk dat het er wel een stuk of 10 binnen. Zo schat ik. Er gaan iets meer dan 100 mensen die kant op, hè? Ik geloof dat de verste klik, dus maar de verste mensen die je vers binnen, dat het al 160 wijzen zal. Is ook zo wat. Ja.ถ้าเราเคลียร์แล้วใจจะสงบเองสงบแล้วก็ทุกข์ด้วยแล้วไม่ได้อะไรด้วยคิดไม่ออกคิดออกแล้วสบายเลยบรรลุ Hoe oors ben je met zo'n tempels? Ik ben geen monnik. Want daar zit een officiële status zit er omheen. Ik een wereldse status. Zo van een monnik moet hem 220 vastschriften houden. Of een Thaise monnik, een prapiksu. En ik doe dat net. Maar ik hou me wel aan, sowieso aan de 8 vastschriften. En het allerwichtigste vastschrift, wat de Boeddha zelf in wij onderwees, is dat er geen leien is. Zwaar dat er meest alles aan om te zwaren dat die geest geen leien had. Dat is de graadmeter, het leien in die geest. Als er geen leien is, dan is het nirvana. En dan is dus in feite precies wat de Boeddha onderwees. Dan volgt zijn leer. Ja, wij gingen alleen nog maar uit van de echte leer van de Boeddha. De echte weerheid, ja. Die meer weerde had als het lippen. Do you have a family? Oh, I do. And kids? One kid. When did One you lovely leave your wife. family? Let's see. 3 years ago, I think. And how old was your child? Oh, 21 already. Oh, yeah. No, not 21, 24. What did he think about it, about your choice? Actually, he didn't care. He has his own world, so. Yes, because he was 21 and Right. He has his own. he made his own life. Yeah. Yes. Right. So that's good for me. Yes. I don't have to worry about them. In that way, it's different than Hills. Yeah. But I believe that when he was made a good decision. He has to make sure that he can make it. Well, the relationship between wife, husband, kids are not real. And what did your wife think about this? Oh, she hated it. They all think that life is very important, but here the most important is the mind. Are you enlightened? I cannot say that I am enlightened. The real, I used to experience those kind of feeling, but it stay with me for a short time, and it give me the hope that I can attain it eternally.
Het liep je wel wat knieën hakken, hè? We hoeven net in om te rennen. Het is niet zien dat ook. Alleen maar slepen en zitten. Die Einstein wel zo, dat hij geen bewering die over de derde wereldoorlog, maar wel over de vierde. Want er bleef alleen nog maar stenen en stakken horen met de vlucht. Dus maar in de gevallen van de derde wereldoorlog, die ben zo verwoest dat de vierde, dat alleen die wapens er nog maar op binnen. Einstein die viel dat intuïtief echt aan. Dat is heel realistisch dat dat kan. En dat is alleen maar aanleiding om zo gauw mogelijk te zorgen dat je boven die deers te hinnen. Feitelijk zijn we heel bang voor de deers, omdat dat we er erg in hadden. Daar ben psycholoog en ik achter. Ik bedoel, het leven begint met angst voor de deer. Ben we er nooit lokkig op binnen, in feite net. Als soms zijn ik wel en soms mijn grote luids binnen we. In feite ben we constant bang. Maar als je begrepen wat je werkelijk bent, wat jij bent, dus uw werkelijke ik is onsterfelijk, dan is er geen angst meer. Wat doe je hier? We haalden wel en Aran op. En dus kwam hem dan, of wel hem van de trein. Viel nou ik de verlakkingen van het wereldse leven? Nee. Helemaal niks? Nou, ik wil net zeggen dat het geheugen voort is. Herinneringen binnen wel. Maar net dat ik nou echt een verlet had van omdat ik een intenser geluk maken ga. Dus of mijn maatje. Het is net even als het even zo'n uitstapje maken, als het even een biertje drinken. Nee, dat zit er net in. Wat vonden die vrouwen en banden van dat ze je wenning moest? Vooral wel. Die stimuleerde dat. Die zei van Hiels, als Aran nou zoon is, dan inderdaad genoeg dat ik de zwaar wel op mij nemen wil. En dan ben je vrij om te gaan. Dus zij leert mij gaan. Ze stond er dus eigenlijk 100% achter. Want ze wist dat ik dat graag wilde zoeken. En zij leerde er ook in. En ze werd er vol van uitzoging dat het ik brinkwerk in. Aran, hallo. Hallo. Nee, zo die klaar. Man,ไม่มีเขาอยู่ En Aran, wat vond die ervan? Aran, ik heb wel hier iets bezocht om me dat uit te lezen van wat ben je in beweging. En Aran kon ik al heel vaak mee met de cursus. Dus Aran wist wel wat papa wilde. Ja. Maar omdat ik steeds dat heel leuk vond, nee, dat net. Want ik wil wel zien maatje en zien kameraadje en zien steun en ik wil zien heid en zien voorbeeld. Ja, Aran weer volgens mij wel heel gek op mij. Ja, dus dat vond ik net leuk. Maar dat is hij net weer houden. Absoluut net, nee. Hoe zou het? Nou, om daar weer op de rand te komen, het is volle regen. In die omjouwing, in een huiselijke omjouwing, in een net spirituele omjouwing, in een werkomjouwing. Mensen die hun er net mee wanden houden in de maatschappij. En dus ik denk van, ik moet nou wel eerst hiervoor kiezen, voor dit hege doel. Waarom ben je hem überhaupt dan om bij hem begonnen? Dat is heel eenvoudig uitlezen. Op dat moment zeg ik dat net. Dan zie je dat net zo. Want ik hier doe een heel ander doel. Ik hier doe verder daaraan weer wie ik überhaupt al net wandelde maar Nirvana, want ik wist net wat dat weer. Dus hoe kan ik dat doel hebben? Ik wil Aran en het gezin en het leven en ik heb het lok
het geluk uit de wereld, uit het leven. Net uit de spirituele vooruitgang, of uit mijn daadwerkelijk, uit mijn echte zelfs. Wil je nog eten daaraan? Heb je al wat gehad? Die? Oké. Van bijkom op steen. Dat varieert van mij de tijd. Dus tussen 4 uur en 4 uur, zeg maar. En om 4 uur is de chanten, dat is de maasceremonie. Dat is het verhelgen dus van een bepaalde tekst. Je krijgt steeds eigenlijk dezelfde les. Het is heel erg repetitief. Ja. Continu hetzelfde verhaal. Ja. Het is haast brainwashing, zo te zeggen. Ja, het is chai-washing. Dus het skimhoudje van je chai, van je geheugen. Dat is zo'n soort informatie die de chai opbouwt had. Dus de hele creatie van de wereld, alles eigenlijk, alle wereldse zaken, alles buiten de chai zelf. Is informatie wat in je chai opslaan zit. En die maakt het eruit toch heel soort het oren te herhalen. Ja, tuurlijk. Want oorsom, voordat wij z'n 4 binnen het van ben als mens, komt vaak verhalen wij wel net hetzelfde riedeltje. Van dat eigenlijk alles wat we doen, maar geluk in het vooruitzicht. Maar geluk in het vooruitzicht. En alle keer dat we binnen worden en we diggen. Dat is ook een enorm riedeltje van. Het gaat hier maar weer terug en terug en terug en terug en terug. En dan worden we weer opnieuw binnen. We worden weer opnieuw binnen. We worden weer opnieuw binnen. En ga je daar dan op een gegeven moment net je nog van. Van het opnieuw binnen worden, een nieuw leven. Maar alleen maar leiden en aan het einde dingen verlies. Ja. Hier hing het heel zijn jas nog. Liet er altijd aan hier. Die hing het hier nog. En zien helemaal uit de rek nog. Heel zijn helm. Dus voor het, dat ik dacht van, nou, hij komt wel eens weer op vakantie. Dan kunnen we gewoon op 2 motors nog rijden. Maar het is er eigenlijk net meer van komen. Missen je hem wel eens? Ja, ik mis hem zeker. Ja, op zich kon ik altijd leuk met hem praten. En ja, natuurlijk mis je je zoon. Dat is wel zeker, ja. Maar je neemt er nog wel afstand van. Want het is net oors. Hij went het er. Dat krijg ik steeds. We zijn het nog op tol wie je went. Maar ja, ik mis hem wel. En ik vond het altijd heel leuk dat er hier weer thuis was. Dan konden we gewoon toch wel heel leuk misschien al even weer oploeken. Maar ja, het is net oors. Het is net oors. Hij wint het 4 voort. Is een mooie Boeddha. 100 jaar oud. Ja, ach, ze hebben het tuinje wat opleukt met alleen mooi materiaal. Het materialisme van Europa. Of van de wereld eigenlijk. Ja, daar leven wij in. En ja, heel moet het maar niks doen. Zonder inkomen, zonder... dat is de orenkant. Zie je maar bij
met de kringloop. We brengen alles weer voort en we keerpje weer naar. En het is alweer tijdelijk geluk. Dus in die zin hebben ze wel gelijk bij het boeddhisme dat het yield vergif is. En dat je daar nooit gelukkig van worden kan. Maar goed, je kent weer net oors en hier is het toch wel wat makkelijker leven, maar yield. Dus ja. Ja. Hoe vaak zit er nou op de Facebookpagina van de tempel? Als er een nieuw filmpje komt, dan zie ik er even naar. En dan ontdek ik meestal wel dat hij erop staat. En dan Wow staat er wel op en Aran staat er soms wel op. Dus, maar dan hak ik het nou, het 10 minuten net wel jongen. Hè? Maar ik vind het toch wel leuk, dit is ook een soort contact. Dat ik zie hoe ze het doen, wat hun manier van doen is. Dus ja. Wij schrokken wel even dat hij vrouw en met name Aran achterliet. En voor u zit het toch wel... hoe komt het dan verder? Hè? Zeggen wij dan Aran nou wel? Maar ja, nou de nieuwste stap, of de laatste stap, is dat wij ook niet meer wil. Die wordt ook niet meer gelukkig als lerares. En die had aankondigen van, nou, ik zeg mijn baan op. En ik ga ook naar die tempel Tatewijn. Ik wil dat ook. Ja, en daar is de hele familie wel wat van schrokken. Dat Aran dan achterbloot bij Paak en Beppe. Maar ja. Soep heb ik. Zo. Hoe heet die poes? Kenny. Ik vind het niet zo leuk dat de papa in de tempel. Waarom niet? Want daar kan je niet spelen. Heel weinig spelen. En jij wilt wel graag met hem spelen? Ja. Ben je dan ook een beetje boos op hem? Nee. Heb je wel eens gevraagd aan papa, kom je thuis wonen? Nee, niet meer. En als je thuis bent en je mist papa, wat ga je dan doen? En nou ga ik een computer spelen. En dan ga ik kijken van papa. En mama die gaat ook naar de tempel, hè? Ja, gaat in de tempel wonen bijna. Ja? Wat vind je daarvan? Ook niet leuk. En wat ga jij dan doen? Waar ga jij wonen? Oma en bij opa. En vind je dat leuk bij opa en oma wonen? Beetje, heel weinig.หลวงพ่อท่านยังอยู่ที่นี่ ใช่ปกติพ่อก็ยังอยู่ที่นี่ หอมค่ะ ดอกอะไรดอกแก้วเหรอ ค่ะ ดอกพุธหอมมาก สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอลันสวัสดีครับคุณยายแล้วลูกสวัสดีครับคุณโตจะเป็นหนุ่มอยู่แล้วDo wennest je nou, dat best van het jongen, maar nou wil wij al hier ik ween gaan. Ja, dat is ik zo. Het is direct vanuit zo dat hij dat ik slag is. Wat vies ervan? Geweldig. Echt geweldig. Eigenlijk zoek me niet het betters intinken kunnen. Niet het mooiers. Leven je meer dan als man en vrouw? Nee. Spirituele partners. Ja, je hebt natuurlijk wel je geheugen, je herinnerings. Dus op basis van die herinneringen, ik zo steeds naar de boetenwereld daar van ja, je hebt wel een zekere
born aan de buitenkant. Je hebt wel een verliezen maar elkaar deelt in de wereld. Ja. Mijn leven, een celibatair leven. Savisa, dat is boeddhisten vooral inwijden, monniken, nonnen. Alles celibatair. Ja, geen seks. Absoluut net. Die vrouw die wil nou ik de tempel in. Ja, eigenlijk zie ik dat verwacht. Ja, mensen er beide heel erg geïnteresseerd. Dus snap ik het wel en verwacht ik dat wel. Maar ik schrok daar heel bot van. Ik denk dan het mijn even haast geen meer. En dus toen ik nog een opmerking bij. Als wij voor Aran zwartje willen boeren, dan kon dat. Dat is toen erin. Nou ja, als je dat in een paar regels leest, dan schrik je er gewoon behoorlijk van. Ik dacht van, ben je nog helemaal gek worden? dat is het eerste wat ik dacht. En ja, ik vreeg hem jou of hij zonder zien huid kan. En zonder zien mem. Ja, hij is natuurlijk niet helemaal zonder, maar die ben net meer bij zijn dagelijkse leven belutsen. Maar zoest al aan adopteren willen? Nou ja, toen ik dat mailtje kreeg, toen dacht ik er wel even naar. Nee. Toen wie ik wel helemaal van ondersteboven. Ik denk, ja, wij hebben zelfs geen band en ik weet net of wij dat willen. Maar ja, later denk je van, ja, dat is ik net. Ik wil dat ik net voor hem oplossen of zo. Hij luidt wel een heel soort druk dan we bij us deel. En we moesten natuurlijk de eerste een keer goed met hem praten. En hij, het wil zijn dat wij us geen zwagen moeten maken. En dan moeten we hem daar maar in vertrouwen, denk ik. Eigenlijk binnen straks zien beide ouders vet. Ja. Is het net ook christelijk egoïstisch? Wij maken binnen het boeddhisme een onderscheid tussen echt oprecht houden. Van inzien van wat je dus echt binnen. Dat is van de ziel, de geest, of de jai. En dat zelfs vindt absoluut geluk in die jai. Dus in die cells, maar die cells. Dan kiest net alles automatisch dat dan ik was dat iedereen elke oren zei dat mijn maatje zil en dat ik wil hebben je zil. Dat is zo heftig en zo intens, of net heftig, dat in emotioneel zin, want je wil dat is geen emoties dat wij dat kennen. Maar het is wel zo'n goed innerlijk gevoel van rest. Dat je dat hoop je dat iedereen dus echt leerder gaat krijgen van de oorzaak. Echt een leerder. What do you think Aram thinks about Hiel's his decision to leave home? ถ้าพูดไปตามตรงนะคะอลันก็อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่แต่ว่าอลันเขารู้ค่ะว่าป๊าของเขาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมากป๊าอารมณ์ดีขึ้นอ่อนโยนขึ้นเขาก็จะมีความสุขมากขึ้นทุกครั้งที่เขามาหาป๊า So you want to get enlightened also? ใช่ค่ะต้องพยายามทำให้ได้จริงๆด้วย How big is the chance that you're going to live in the temple in the near future? ถ้าเร็วๆนี้ก็คงมีโอกาสน้อยแต่ว่าถ้าผ่านไปปี2 ปีก็โอกาสที่จะมาอยู่เนี่ยจะค่อนข้างสูง
Dat is haar eigen bescheidenheid. Ik geloof, had ik wel gelijk, dat ze het zelf shirt. Alleen ik denk, realistisch jongen, dat zo kennen, heel goed. En daarom ga ik liever uit van het meest extreme, maar voor de boetenbraad aan. Dat ik denk van dat zij vlagen van inzicht krijgt en dat ze dat haar in de stroopversnelling brengen in haar ontwikkeling. En dat ze dan jeder zichzelf, denk ik. Dus dat is mijn gevoel, mijn intuïtie, wat zegt van hey, dat zal wel eens net zo lang door je kennen. Wie ben jij? Ik mag er op wat zitten. Ben jij dit? Wie is dit dan? Wie is dit? Wie is dit? Huh? Rankai, wat is dat in het Nederlands? Weet je dat nou wel? Lichaam. Ja, natuurlijk. Het lijf of je lichaam? Ja. Is je lichaam echt? Ja. Wel. Nee. En de wereld, alles wat je ziet? Ook niet echt. Waarom niet? Dit is een energie. Het is energie. En wat gebeurt er met die energie? Kapot. Die gaat kapot. Ja. Of dood. Die gaat dood. Blijft die? Nee. Uiteindelijk gaat alles weer weg. Maar. En wat gaat niet weg? Wat gaat niet dood? Ja. Waar is die? Kees. Waar is die? Overal. Hier ook? Ja. Maar hier zit een tjitjai, hier op hier. Oh. Als je die niet meer hebt, als die uit je lichaam gaat. Ja, die dood. Hoe het er precies, concreet al je uitzien zal. Ik weet de vierde toekomst nog net. Dus wat we bepraat hebben is dat waarschijnlijk in eerste instantie zullen dan bij Sint-Baak Beppe wijzen. En Sint-Beppe komt direct 3 keer in de maand op alle locaties. En ik zei van neem me gewoon mee. Had dat zelf ik wil, had dat leuk vinden zo, aan mij te komen. Denk je dat het mogelijk is dat Aran hier ween komt? Dat hij gewoon net maar gekwalificeerd en dat hij hier is? Ja, absoluut. 100%. Zo, dat is dus iets dat is vooruitzien. Dat weet ik zelf nog net altijd hoe het rennen zal of altijd zou rennen zal. Maar die kans is groot dat dat kan. Want de leraar die had ik onjoe dat hij ook min of meer garant, of ik voor hem zwaar wel in de zin van het centrum. Zo. Alles is gratis hier, hè? Alles. Alles wordt aanbieden. Alles is een gift voor de mensen die hier komen. En moeten die mensen een gift waarom, ja? Nee, dat mag net. Alleen dat ze dat denken dat het goed is.
En je krijgt nog wel eens een gift, hè? Zat te zien. Ja, dat weer in de tijd van de boer net oors. Ik heb de afgelopen dagen gedacht van... als er voor Hiels nog één obstakel is om het nirvana te bereiken... Ja. dan is het eigenlijk dat Aran hier nog zo vaak rondrent. Want hij vreegt een heel soort aandacht van die. Ja. Weet toch als hij net goed concentreren kist hier. Kan het ik nog zo wijzen als het op een gegeven moment zoals van Aran de meisje hier net komen? Want het lijkt mij te verloren. Nee. Ik denk dat ik dat net zin had. Nee. Maar ik denk toch dat ik het wel in huis had om daar boven te staan. Zo, dan gaan we dan weer, hè? Je bent net een traditioneel boeddhistische mierskip, hè? Of tempel. Nee. Is dit een secte? Nee. Nee. Maar is je vet als het vet was? Oh ja, absoluut. Want ik graag voort wel en ik zit hier net zitten. En ik denk, dit is het net. Of ik weet een beter plek, of ik vind thuis beter. Ja, dan begin ik gewoon leer. Ja. Wie is er thuis? Wie wacht op jou? Poes, mijn poes. Oh. Hier, Ginny. Miss Ginny jou ook, denk je? Ja, je mist mijn poes. Zo. Denk om de weg. Heel druk op de weg. Kom maar, houd vast. Oké, sorry krab. สวัสดีครับ Nee, sorry krab. Modena krab, Modena krab. ลาก่อนป๊าป๊า Sorry krab. Knuffeltje. Denk om jezelf. Ja. Hè? Ik zie je wel weer. Doei doei. Doei doei. Oké, bye. Beste halve Pieter, Jirre Nijs. W.O. haar haait is Aroene Sneuntejoen opname in het ziekenhuis vanwege een aderverstopping in de holle. Misschien wordt hij beter. W.O. haar mem, Arans Beppe, zal voor het grootste pad de zorg voor hem op haar nemen. Dit betekent dat Aran van morgen af bij W.O. en mij in de tempel wennet. Ik ben benijd. Het komt grif goed, maar het is een nieuwe, grote uitdaging. Groetnis, Hiels.